kijkt naar deze video en welkom op het Tina kanaal. In deze video ga ik de Tina dag challenge doen en ik ben Jamila van het kanaal Meisje Jamila. Ik ben heel erg benieuwd naar deze tag, dus laten we beginnen. Hoe heb jij je voorbereid op de Tina dag? Ik vond het echt heel erg spannend om me voor te bereiden op de Tina dag, want ik vind het altijd super leuk om hier te zijn. En hoe ik me heb voorbereid is, ik heb de vrijdagavond voor de Tina dag mijn haar in krullers gezet. En mijn haar gekruld, alleen zaterdag waren alle krullen weer weg. Dus dat was een beetje verspilling van mijn tijd. En verder heb ik gewoon goed op tijd naar bed gegaan. Even kijken dat mijn slaapschema helemaal goed is. Zodat ik helemaal uitgerust ben om op zaterdag te beginnen. En dan vroeg opstaan, make-up opdoen en snel rijden naar de tienerdag. Welke attractie vind je het leukst? Ik weet niet precies hoe de attractie heet, maar ik vind in ieder geval de achtbaan leuk waar je in zo'n karretje zit. En dan ga je echt bijna recht omhoog en dan weer recht naar beneden. Dus die vind ik het allerleukst. Ik ben heel erg benieuwd naar hoe die heet. Dus als je het weet, laat het eventjes weten in de reacties onder deze video. Maak een Tina dag selfie. Oké, ik heb hier een telefoon, dus daar gaan we. Welk Tina dag moment zal je nooit meer vergeten? Het is nu zondag, dus gisteren zaterdag op de Tina dag stond ik op het podium voor een Q&A. En ik vroeg toen aan het publiek of ze een musical.ly met mij wilden maken. Want ik heb net een musical.ly aangemaakt en ik ben er helemaal verslaafd aan. En wat we hebben gedaan is samen zo Uptown Funk, yay, het liedje opgenomen. En het was echt super gaaf om te doen. En iedereen deed hartstikke leuk mee, dus dat is mijn favoriete moment. Wat was je eerste Tina dag? Mijn eerste Tina dag was vorig jaar en dat was ook gelijk de eerste keer dat ik een meet and greet deed met kijkers. En het was super spannend, maar hartstikke leuk. Volgens mij is er een magische spreuk over de Tina dag heen gegooid, want het is altijd super mooi weer op de Tina dag. Tenminste, in mijn beleving. Dus ik vind het echt super gaaf en het weer zit altijd heel erg lekker mee. Bedankt voor het kijken van deze video. Vergeet natuurlijk ook niet om het een duimpje omhoog te doen. En bij een tag hoort altijd dat je nog andere mensen tagt. Dus ik tag de Tina vloggers Imke en Little Daisies. Maar als jij deze video ook heel erg leuk vindt om te maken, dan tag ik jou natuurlijk ook. Dus ik ben heel erg benieuwd naar jullie video's. En dan zie ik je in de volgende video. Doeg!